Hoe ligt het met je fiets? Wel goed? Ja. Jullie zijn hier vandaag bij de aftrap van de Friese Fiets APK. En net alleen nog een APK van de fiets, maar ook bewustwording van gevaren. Liekers fietsen met drugs op. De leerlingen kunnen het proberen. Koeien, hey! Met paddo's op een fiets is een hachelijk avontuur. Ja, was het moeilijk? Jawel. Dat is wel lastig. Maar fietsen zonder goede remmen, bellen en benammen jocht is echt levensgevaarlijk. De keuring is wichtig. De leerlingen joggen met koersfietsen onder begeleiding Er nee. moet wel wat aan gebeuren. Komt toch gisteravond? Komt het toch gisteravond? Er is een fiets op mijn fiets gevallen. Ah. Als jij je naam daar even invult en jij vult je daar. Intussen met je oren weer seberen autorieden. Om erachter te komen dat een fietser zonder jocht haast altijd te laat zien wordt. Maar de eigen fiets is het wichtigst. Remmen. Ja? Nou, wat heeft deze? Achteruit remmen. Is hij een beetje oké? Deze is, moet zij zeggen. Oké. Deze is goed. 6000 fietsen worden controleren op 54 squallen. Dan gaan we naar de bouw. Nou, hij weer. Nou, hij viel met een andere. Ook goed.